Christus. Dit is 'n voorreg as die naam van die Here om in die teenwoordigheid van die Here te kan wees in die naam van die Here. Ons gaan met die Heer kan prys die naam van die Here. Wij gaan onze aanbiddingslied zingen. Amen.
bent, prys jou naam. Bestuur ons beweeg met die genade van die Here. En die genade van die Here sal verbring ons president van die Here. Is dan vir ons genoeg president van die Here. Ons gaan een lied sing president van die Here tot eer en prys van die Here. Thank you.
die Here op die president van die Here. Ons gaan 'n koortjie sing en dan bring u collectors op die president van die Here sing. Dank u ons Heer Jezus, Vader, verloren weer eens, dat ons kan gee in ons Heer Jezus. Vader, we say, more blessed is the one that gives than the one that receives. Heer, verloren ons vraag, Heer, soos ons gegeer het, Heer, dat die wat geld gebruik, hulle gebruik tot in vijsheid, ons Hemelse Vader. Heer, ons bid verloren dat u die kerk ons sien, met dit wat u weer die kerk nodig verloren, ons Hemelse Vader. Heer, ons bid en ons vraag, Heer, dat u elkeen sy hand sal sien, hulle wat u kon gegeer het, Heere. Heere, u sê, u soek vir 'n body sacrifice, ons Hemelse Vader. So ons bid ons vir hulle wat u kan gee geld, ons Vader, dat hulle hulle lichaam sal gee, Vader. For we deny ourselves this morning, we pick up our cross and we follow you this morning, Heavenly Father. Ons bid ons vir hulle wat graag wil gee, dat Heere u deur sal oopmaak vir hulle, Vader, sodat hulle kan gee, hulle wat werk soek, Heere, dat hulle sal bless met werk, ons Hemelse Vader, in die wonderlike naam van ons Heer Jesus. Van Heere, ons weet ons maak nie staan met ons eie krag nie, but the joy of the Lord is our strength this morning, Heere. So bid het ons vra dat u ons huis sal sien, nie met die huis nie, Heere, maar ook ons huis by ons in blij, aan die wonderlike naam van ons Heer Jesus, dat Heer ons kaste sal sien, ons Vader, dat u ons hand sal hou, Heere, oor ons geld, oor ons taal, oor ons huise, Heere, op ons wat lief en to season, dat die mens aan to season, van ons Vader, ons prijs ons aan dit in die wonderlijke naam van ons Heer Jesus Christus, en alle dank sien ons in die naam. Amen. Amen. Ons het eindelijk is de president van Heer. Ons gaan een koor kiezen, president van Heer, en dat Jabula ons vermoorde in Heer, president van Heer. Thank you.
Sister Maria is hier vanmorgen om ons te bemoedig, president van die Here. Die dienst is vrij, amen, president van die Here, om te bemoedig. Halleluja. Nou, ek is een vinnige mens, president van die Here. Nou, Agas is de bediende president van die Here. Goeiemorgen, broeders. Ik zoek dan voor die skrif, pastoor is zo goed, is ons goed, die alles zo goed. Allemaal zo goed in de wereld. Wat veelbare naam van onze Heer Jezus Christus. Maar we worden ons in radius in season en out of season. Maar nou als je zo onbekend gevangen, dan weet je niet wat om te zeggen. Maar prijs de Heer, mijn bemoediging vandaag. Ik sta niet hier als de Heer zegt. Dat de hemel is ondersteunen met elkaar en de Heer zal een mens vergeven. Die hele week ga ik door en ik besef iets dat mensen zo vastgevangen in goed dat je niet weet dat je vastgevangen is. En net zijn de Bijbel obedience is beter than sacrifice. So een mens denkt dat mensen vastgevangen is in alcohol of in sigaretten. En goed dat je kan zien wat de mensen vinden. Dat is erg. Maar er zijn zekere dingen wat de mensen niet worstelen. En vanmorgen staan ik en ik bid en ik vraag me dat het maakt lijkt als man net iets klein. Ik heb het ding met de koffie drinken mensen. En elke keer komt de stem zo hard op met die koffie gedronken. Zo het lijkt voor mensen een klein ding, maar het is niet redelijk een klein ding. Because nou en dan komt ze soms een God. En ons denkt als man net, het moet zeker een drieming wees of het moet, hoe kan ik zeggen, dat iets is wat je, en als behalve die koffie, mensen raakt kwaad. En je raakt eentjes en je raakt al die goeden. En ik sta vandaag hier, als ik de tweede dag, wat ik nu koffie drink. En mensen, het mag heel erg klein meer lijkt als iets klein, maar het is een issue voor mij. Because na koffie en zing mijn borst zo. Ik kan niet zo recht praten van mijn asem, de voeten schoon. En reden ik er stem, hou op met die koffie. En nou en dan zeg je, heel veel moos die ding. En dan denk je, het maar net een klein ding. Maar obedience is redelijk beter dan sacrifice. Because dat is zeker moeten wat de Heer wil doen in de mensen leven. En dan hou je mens vast aan die ding. En je voelt redelijk, nee, dat is niet goed zonde nie. Maar mensen moet doen aan skade aan die ding. Wat de mensen gaan doen, dat ons gegeven op de aarde. En ik denk die tijd is om de Heer te doen. En om te lief. En om te prijzen. Because sometimes doen ons moeten dan is het excess naar die vijand toe. Ons wil excess om zekere dingen te doen. Wat hij wil doen. Zo mijn encouragement is voor mezelf vandaag. En ik sta hier van koffie is mijn probleem pastoor. Ik heb eerst een lepel gedronken, nou hier drink ik weer een lepel. Ik drink met 2 lepels pastoor. En dus het is redelijk als een spiering voor mij, zuster Porsche. Ik denk als bij je alles goed drinkt, als je drinkt, je rookt, je doet het snaakt, zo je is beter af, maar het is lenaars. Elkeen van het onze weakness. Maar vandaag sta ik in het bed en ik vraag dat de Heer van de Geest van de Heer met mij helpt, zuster Porsche. Dat ik hier hoef koffie te drinken. Maar je moet zo langs in nou waar. Nou, prijs. Ik ben al lang niet zuster Fiona. Maar prijs de Heer, maar ik denk het is belangrijk wanneer de Heer voor je zegt, los die ding. En dan doen de mensen het los. Because een van die dagen ga ik nog goed, maar dan ga ik misschien in de hospitaal belanden. In al die koffies, zuster Fiona. Zo als de Heer voor mensen los doet. En nou dan is het ook maar de lekkerste is voor mensen. Wat de mensen wil losdoen. Maar dat is mijn bemoediging aan mezelf. En misschien voor iemand wat strak met niet wil doen. Dat is niet erg. Maar als de Heer zegt alsjeblieft los doen. Dan kost maar los. En soms mensen is het niet makkelijk om te lossen. Maar ik denk nooit elke keer als ik zo gelezen heb, vraag de Heilige Geest. Ja, ik kan niet die doen zo. En ik zei Erik. Ik heb een woordje gehoord dat ze Erik aan koffie. Zoals de Fiona. En de Heer met me redelijk weer ze die amen door alles. Amen. Ik wil eens wat op president van de Heer. Als er dan niemand is die president van de Heer, gaan we zo beginnen voor de president van de Heer. En dan gaan we zo niet zijn president van de Heer en ons harte voorbereiden voor het woord van de Heer. President van de Heer, Jezus Christus. Amen.